In Amsterdam hebben een aantal mensen zich vrijwillig onderworpen aan een behandeling die hen in korte tijd onherkenbaar zou maken. Zij lieten zich daartoe door grimeurs uit het hele land, onder andere in de letterlijke zin, bij de neus nemen. De grimeurs namen deel aan de jaarlijkse wedstrijd om het landskampioenschap grimeren. En zij moesten als verplicht nummer een kop van Napoleon III maken. Met behulp van verf en schmink werden de gelaatstrekken vervormd en met baarden en snorren van wolkrep verleende men de modellen het vereiste martiale uiterlijk. Zo konden na enige tijd 14 Napoleonen III zich aan de jury gaan voorstellen die de best gelijkende moest aanwijzen. Een moeilijke taak. De heren konden niet zo lang in deze vermomming blijven rondlopen. Korte tijd later werden ze namelijk alweer pijnloos onthaard, omdat ze model moesten gaan zitten voor de vrije koppen die de grimeurs als tweede onderdeel van de wedstrijd moesten maken. Onder vaardige handen ontstonden toen de meest uiteenlopende figuren. Eén grimeur wierp zich met al zijn energie op een duivel uit het atoomtijdperk. Een ander boetseerde een indrukwekkende kop van de dwerg Happy uit de film van Sneeuwwitje. Een derde maakte een angstaanjagende bliksemgod. Hij zou daar later de eerste prijs mee winnen. De wedstrijd bewees dat het de Nederlandse grimeurs niet aan fantasie en vakkennis ontbreekt en dat zij kunnen wedijveren met de beste vakgenoten uit het buitenland.